hoe dat is. Ja, dat is natuurlijk net mooi. Maar het is wel een ziekte met protte koortsen. Dus het gaat iedere keer op en dal. En ja, gelukkig ben ik er nog steeds. Ja, is. Al haast 30 jaar is Herre Mondsma van Noordburgum hier patiënt. In die tijd ging er meerdere operaties en kreeg hij 2 keer een nieuwe donornier. De nier die er nou had, werkt nog goed, maar het staren gewoon minder. Daarom is Herre nou op ziek naar een nieuwe nier. Die ik nog krijg, dat zou dan mijn derde nier worden. Ik heb al 2 jaar gewonnen. De eerste in 2003 heb ik van mijn squazus gekregen. Dat is een levende donor. Heb ik 4 jaar gewonnen. Ik heb dus 2 keer gedialyseerd. De eerste keer buikspoeling en de tweede keer hemodialyse. Dus, en ik ga nu een nier, die heb ik haast 15 jaar, 12 maart 15 jaar. En die zit nog op 11%. Dit nemen ze een shunt. En dat is eigenlijk een normaal haast eerder boeten op. En dit is dan een slageerder. En hier ben ik geopereerd, zeg maar. Dan hebben ze een eerder met een slageerder verbonden. Dat zet erop en dan kun je op deze plakken prikken voor het dialyseren. En dan heb ik dus 2 hele dingen thuis. En dan, ik prik er zelf in. En dan gaat het bloed weer eruit halen en gaat er weer in. En dat gaat heel lang, maar dat gaat best wel goed. Dat gaat helemaal, hebben we 2 hele dingen, super. In de jaren is er een soort bad in het leven van Herre en zijn vrouw. Zijn vrouw staat altijd voor hem klaar. Ze geeft zijn mijne afspraak in het ziekenhuis en helpt ze hem waar dat nodig is. In de periode dat Herre zijn tweede donor niet kreeg, baat ik haar een oudste zoon binnen. Ik had deze niet gekregen op 12 maart. En uw oudste zoon is van, hoe mag ik net liggen, 6 april. Dus dat en hij werd geboren, hij werd thuis en 2 dagen, of 1 dag zelfs. Toen was ik bij het ziekenhuis, want hij had blaasontsteking. Dus het eerste jaar hier van zijn leven, ik had het eerst meemaken, ik iedere keer heen bij. En toen hebben we nog een zoon gekregen, die kreeg wat oorlijk jonger. En dat heb ik wel helemaal goed meemaken, zeg maar. Ja. En mijn vrouw houdt er al hierbij, precies bij wat er gebeurde in het ziekenhuis, nachts en overdags. En we hebben bulten kaart kring. En zo hebben we nog wel meer dwarsjes. En het is geweldig wat je dan al je krijgt. En dat je goed. Hè? Op advies van de dokter is Herre nou op ziek naar een levende donornier. Qua tijd drinkt het net. Deze nier had een 1,5%. En die had al een hele protte overleefd. Ik had er maar op de C-lijn, zeg maar, met de coronatijd. En hij had blaasontsteking overleefd. Dus deze nier is heel sterk. Maar je kan niks zeggen hoe het er zaken. Dat kan wel in 2 maanden was, het kan wel in 1 jaar. Maar en als het net lukt met een donor, dan moeten we alsnog dialyseren. Mondsma had via social media een oproep dienen voor een donor. Hoe het voor hem net een makkelijke kar is, kiest hij er wel voor in de hoop dat het hem in de toekomst wat brengen zal. Als het niet goed doet, dan ben je weer een heel lang, zeg maar, normaal leven. Dan had net de klachten die het had van mijn zieke nier, zeg maar. En, het kan wel alle kanten uitgeven. Hetzelfde doet het na 40 jaar. En ik ben nog een heel jong vanzelf, dan ben ik al heel oud. En, maar mijn 15 jaar ben ik al heel blij. En dat, als je het ouder dan de 15 jaar, wat het is er niet mee jong had, dat is meer dan geweldig.